Welcome, dames en heren. It is the month of September. This is the energy for the Kreeft. Okay, dus breathe, inadem, uitadem. Okay, and we have Archangel Azrael. Dus inadem, uitadem, Archangel Azrael is here om jullie te helpen. Nou, schrijf jullie nummer op. Het is 37, 28. En de 28 even mee te maken met deceptiveness, locums, deceptiveness. 3 en nummer 4 en 40. Oké. Dus de door van geld komt best wel uit. Dus de door van je financial abundance komt op nou. Dus als je had some sort of a financial blockage in je leven, dat wordt opgelost. Deceptiveness. En het heeft mee te maken met jullie kreefvrouw en een kind. Jullie kreefvrouw dat is getrouwd met een ramman. Oneerlijkheid, deceptiveness, het komt nou uit. De energie van de garden, komt op. En this energy van de garden have mee te maken met abundance. Dus het is a positive month voor heel veel van jullie Kreeft. Dan we have de energie van number 40. En this is de engel dat komt uit in deze maand om jullie te helpen. Er is een grote probleem. Iets is uitgekomen over een kreefvrouw en een kind. Van de verleden geen succes voor jullie kreefvrouw. Dat hebben een kind genomen of een kind, iets met een kind. Mensen nou recognize wat is gebeurd. Dan de waarheid is nou boven uitgekomen over jullie kreeftmensen. Dat is getrouwd met een ramman. It's over a house and that the house was niet van jullie. En jullie neem some sort of belastende geld. Dat was niet van jullie. Deceptiveness in a bank, financial institution, documentatie, informatie komt uit over een kreefvrouw en haar kind. Mensen recognize dat jullie jong kreefvrouw heeft geld in een kindnaam verplaatst. Oké. Jupiter in Steenbok, omdat tweeling moet een Steenbok heleboel geld even gaan terugbetalen vanwege wat jullie kreeft heeft gedaan. En excuses. Jullie kregen de excuses aanboden aan een corporation institution. Omdat nou heb je een heleboel moeilijkheid vanwege dat de corporation institution heeft nou gezien wat jullie kreeg heeft gedaan. En some sort of a problematic situatie leven op en een corporation institution. Ik zie dat jullie kreeg gaat je excuses daar aanboden. Verdriet voor een weeskalvrouw. Als je bent in een relatie met een weeskalvrouw komt uit wat jullie kreeft heeft gedaan. Verdriet is zoiets als je was in een relatie met deze persoon, verdriet voor deze persoon. Communicatie is nou hier. En ik zie dat een weeskalman hoopt voor some sort of a succes, maar het gaat niet lukken. Vanwege doordat een onderzoek is geplaatst aan een weeskalman en een weeskalvrouw kunnen iets gedaan worden. Dat was niet boven water en ik zie problemen, geen goede nieuws. Als dat was some sort of a onttrekken, deze persoon wordt gepakt. Mensen nou recognize dat jullie kreeftman gaat even op zoek naar Scorpion. Je wil een nieuw start met een Scorpion. Maar het gaat niet lukken omdat deze persoon, zeg maar dat jullie kreeftman heeft gescheiden van een Scorpion. Een Scorpion wil geen nieuwe start. Okay? Some sort of a new contractual overeenkomst wordt opgesteld voor jullie kreeft. Ik zie dat jullie kreeft en de problemen is dat whatever de situatie is, als je bent op zoek naar een nieuwe baan, een nieuwe locatie, is een yes. Ik zie boosheid omdat iemand neemt de... iedereen was gewoon geblindeerd door jullie kreeft. En een Steenbok person sprak de waarheid over wat is gebeurd in een corporation institution. En het is een situatie waar jullie kreeft hebben aantrek bij een oude medewerker gedaan. En probeer deze oude medewerker identity te veranderen. En het is een situatie dat is vaker gebeurd waar werknemers gebruiken ze macht over mensen.
En door de verbruiken van de macht over mensen komt in de problemen zelfs. Oké? De waarheid is nou out. A conflict is over. Mensen recognize dat de situatie was alleen voor geld. Heel veel van jullie krijgen een ziteffecten om je huwelijk niet over. Maar je partner is al klaar hiermee. Oké? Je partner is al klaar hiermee. Jullie krijgen buitenlandse mensen, dat is ontrek in Nederlands binnengekomen. Die gaat achterkomen dat jullie have a copy en gestolen een brief, een reisdocument. Jullie krijgen een reisdocument gestolen en zo ben je terechtgekomen in Nederlands. Omdat mensen gaan recognize dat jij bent niet de eigenaar voor dit. Dus hier, sommige van jullie oude Kreeft, dat is getrouwd met een ramman, heeft een heleboel geld gecollect met de verbruiker van iemand anders huis. En ik zie dat jullie Kreeft is nou gepakt en jij wil een excuses aan een corporation institution even gaan geven. Maar de corporation institution is nou, nee. Je weet donders goed wat is gebeurd. Je weet wat hij was aan het doen. Je weet dat de huis was niet van jullie en jullie hebben daar. Verdriet voor een vrouw. Een vrouw is nou zeer verdrietig. Soms soort van onderzoek is aan een weeskal en haar man. Een weeskal vrouw en haar man is in een heleboel problemen. Een vrouw en haar man. Verdriet voor een vrouw en haar man. Omdat een vrouw en haar man is in een heleboel problemen terechtgekomen. De liefde, de energie van de liefde is in het omgekeerd. Communicatie over some sort of a contractual overeenkomstgeld en een koppel. Dus het is zoals als jullie krijgen als koppel is gesloten op in some sort of a financial situatie. Waar ik zie nou dat de waarheid komt uit over jullie krijgen koppel dat had gecollaboreerd of ik kan scheiden waar je zit effecten over geld. Gezamenlijke geld, oké? Dus Young Kreeft, dat is uit het buitenland. Ik zie dat Young Kreeft van uit het buitenland is nou in een heleboel problemen. Omdat mensen nou recognizen dat een letter was stolen. Jullie Kreeft have some sort of a reis document gestolen. Het is niet jouw naam, het is niet jouw reis document. Mensen recognize dat je bent van Afrika en je claimt dat je bent van North America, oké? En het komt nou allemaal uit. Dat is de waarheid over jullie Kreeft getrouwde vrouw. Some sort of informatie over u en je man, u en je kinderen. Het is nou out. Leugens en deceptiveness in a bank financial institution. Mensen recognize hoe mensen krijgen geld af aan de rekening. Some sort of a oplichtpartij is now out. Jupiter in Stenbock. Een Stenbock person word succesvol overkomen. Een oneerlijk spelletje bij jullie Kreeft en je kinderen. En wat jullie hebben gedaan. Je moet deze person even teruggeven. Heleboel geld. Trap op nou.
Dus, dames en heren. Ja, sorry. Ik werk 24 uur per dag. Dames en heren, some sort of a probleem. Verdriet met een liefde. Kom op. Verdriet. Moeilijkheden met je huwelijk, een partner, een zielverwant, een twin flame. Moeilijkheden. En dames en heren, ik weet het. Ik zeg het meerdere keren. Als iemand wil weg, laat ze gaan. Laat ze gaan. We zijn allemaal hier om karma te verwerken. En als de tijd met iemand is over, dan laat me gaan. Oké? Some sort of leugens of een koppel kom even boven water. Dat de koppel sprak niet de waarheid. Eind is nog niet hier. Is zoals sommige van jullie zitten vechten om vast te houden aan iemand. Als iemand wil los en wil gaan, laat de mensen los. En jullie denken dat ik zeg makkelijk. Maar als je besluit, oké, als je wil gaan, ik dacht dat we hadden wat, maar ja, je wil gaan, laat maar. Weet je, laat iemand anders, denk even over hoeveel keer denk je, ja, zo. Laat maar gaan, dames en heren. Hou niet vast aan dingen. Verdriet voor iemand in een corporation institution. Geen succes voor een waterman, weeskal of tweeling. De waarheid is uit over het werk. Mensen recognize wat een stier heeft gedaan. Een stier stond op en gaf en een stier en een standbook person laten zien some sort of a conflicts that was there. En mensen now recognize. Communicatie komt best wel uit. De moeilijkheid is over. Some sort of a new start dat jullie wil met een relatie. Je gaat even recognize. Het is beter dat ik laat deze dingen. Dat wil ik niet. Het is zoals sommige van jullie. Je houdt vast, maar je wil loslaten. Je denkt, ik weet dat dit is niet van mij. Maar ik wil gewoon een situatie uitbalance. Loslaten. Loslaten. Laat het los. Oké? Dus ik zie hier dat jullie problemen, een heleboel burdens, obstacles, problemen met je stability craven. Problematic situatie met je stability kom op voor sommige van jullie crave surrounding a house. Dus jullie getrouwde vrouw verdriet met een corporation institution. Mensen in een corporation institution recognize it's over jullie getrouwde vrouw, especially een vrouw dat is getrouwd met een ram. A corporation now recognize what is gebeurd. Dan hebben wij de situatie met some sort of a communicatie over geld of werk of moeilijkheid is now over work. Sommige van jullie krijgen some sort of a new contractual overeenkomst. Geen goede nieuws voor een weeskal, omdat de standbook person levert op informatie. En na de informatie is opgeleverd, mensen recognize de waarheid. De conflict is now over. Jullie Kreeft probeer stevig in je schoenen te staan om situatie te oplossen. Maar een problematische situatie komt waar jullie moeten eerst even bekijken. Dus in je huis is de tiende van de zware, de tiende van de waarde van wekens door. Daar is een problematische situatie met een nieuw start voor sommige van jullie Kreeft. Oké? Ik hoop dat dit helpt, dames en heren. Ik moet zeggen namaste, tot de volgende keer.